Venray on Ice morgen van start. Kiki, starter van het kwartaal. Het is vandaag 13 december. Dit is het Pelemaasjournaal. Het centrum van Venray heeft wederom een prijs gewonnen. Namelijk de beste openbare ruimte van Nederland. De award is uitgegeven door Stedelijk Interieur. Het centrum heeft een zuil gekregen die in Venray geplaatst kan worden als herinnering. De jury ontving in totaal 42 inzendingen. Uit al deze inzendingen waren 3 projecten geselecteerd. De andere genomineerden waren Padenstein in Zoetermeer en het Lange Voorhout in Den Haag. Woensdag tijdens het Nationaal Openbare Ruimtecongres 2012 mocht wethouder Ike Busser de award in ontvangst nemen. De vakjury koos het centrum van Venray als winnaar vanwege de mate van multifunctionaliteit en de ruimte die het biedt aan een grote hoeveelheid aan evenementen. Morgenavond is de start van Venray on Ice. Tot 6 januari 2013 kan er geschaatst worden op de nieuwe locatie, het Monseigneur Goemansplein. Door problemen met het koelsysteem vorig jaar werd de organisatie van Venray on Ice gedwongen om naar een andere locatie te verhuizen. De organisatie is niet heel blij met de plaats. De plek zorgt namelijk voor meerdere problemen. Logistiek gezien is het toch wat minder. Kost veel meer geld. Rijplaten neerleggen, rioleringssysteem aanleggen bovengronds. Aggregaat moeten we neerzetten. Op het Schouwplein hadden we vaste spanning. Nu zitten we weer met een dieselmotor. Is dat wel goed geïsoleerd allemaal tegenwoordig. Waterleiding moeten we ver weg gaan halen. Dus dat zijn allemaal de problemen die er omheen komen liggen. Maar als we gaan kijken naar de locatie, het is niet hartje Venray, maar het is toch wel een beetje naar rechts toe. Goossens denkt dat het aantal schaatsende bezoekers dit jaar niet minder zal zijn dan voorgaande jaren. Wel denkt hij dat de nieuwe locatie invloed zal hebben op mensen die hun horeca bezoeken. Op het andere plein, het Schouwplein, daar hadden we de artiesten liggen, Café Hulsman, Café Bubbles, noem ze maar allemaal op. Die pikten er toch allemaal een graadje aan mee. En dat zien we als organisatie ook graag, tot de ondernemers in Venray daar ook een voordeeltje mee halen. Dus wat dat betreft, het zal hier in de horeca misschien een beetje minder worden. Ook daar kunnen we niks van zeggen. We hebben nu wel alles voor ons eigen. Horeca, cafetaria, ijsbaan, eigenlijk alles wat bij een ijsbaan hoort, dat hebben we nu zelf onder één dak liggen. Het programma ziet er een beetje uit zoals de afgelopen jaren. Zo staan de evenementen Pentagon on Ice, Poker on Ice en het nieuwjaarsfeest ook dit jaar weer op de planning. Nieuw is een feest met 5 DJ's voor jongeren vanaf 16 jaar. Een mooi divers programma. Toch gaat de organisatie door de grote veranderingen dit jaar met een dubbel gevoel van start. Ik heb er op zich wel heel veel zin in. Onze voorzitter heeft er zin in, onze penningmeester ook. Ik ben zelf secretaris. We gaan er toch wel met volle moed tegenaan. Toch wel een beetje met iets wat lood in de schoenen. En dat wil ik maar zeggen, sponsoring is gewoon enorm afgelopen. Wij lopen dit jaar ruim €25.000 mis, wat we eigenlijk erbij hadden willen helpen. De gemeentelijke subsidie hebben alle jaren €10.000 gehad. Voor dit jaar hebben wij €3250 gekregen. Dus het hakt er aan alle kanten behoorlijk in. Dus dat is een beetje de weemoed die we er nu aan hebben. Maar ja, ze zeiden vroeger altijd tegen mij van jongen, kop op, morgen weer een nieuwe dag. En ik denk dat we het ook zo moeten doen. Morgen om 8 uur 's avonds wordt de officiële opening door Deke Smeets gedaan. Hierna is een feestavond voor Venray, waarbij kinderen 's avonds gratis kunnen schaatsen. Het Nederlands ijshockeyteam, onder 20 jaar, hield woensdag op het wereldkampioenschap in het Roemeense Brasov een halve wedstrijd stand tegen promotiefavoriet Japan. De uiteindelijke 8-1 nederlaag viel echter hoog uit. Nederland, met Rick van Haren uit Venray in de gelederen, wacht nu een ontmoeting met Hongarije, dat tot nu toe in het toernooi alleen van Japan verloor. Oranje verloor eerder deze week met 5-4 van gastland Roemenië. De eerste wedstrijd wonnen de Nederlandse ijshockeyers van Litouwen. Oranje kan alleen nog de bronzen medaille winnen, maar dan moet er wel van Hongarije en Spanje gewonnen worden. Fotografe Kiki Jaspers is uitgeroepen tot starter van het 4e kwartaal. Deze verkiezing wordt georganiseerd door de gemeente, Rabobank en het Venrays Ondernemersplatform. Elke starter uit de regio Venray
die zich dit jaar heeft ingeschreven bij de Kamer van Koophandel, heeft een brief gekregen met de vraag of hij of zij mee wil doen met de wedstrijd. Kiki stuurde een paar weken geleden de vragenlijst in en tot haar grote verbazing is zij nu de winnaar van het 4e kwartaal. Nou, ik was helemaal geschrokken eigenlijk. Ik denk, dat kan toch niet waar zijn dat ik dat gewonnen heb. Vorige week kreeg ik een telefoontje dat ik uitgekozen was en genomineerd was. Dus gisteren ben ik op gesprek geweest bij de gemeente en dat ging ook hartstikke goed. Was heel erg leuk. Gisteren belde een jurylid van Rabobank op om Kiki te feliciteren met het nieuws. Er waren verschillende punten waarop de fotografe boven de andere genomineerden uitstak. En hij gaf aan dat ze met de jury besloten hadden dat ik het werd, omdat ik echt mijn enthousiasme kon overbrengen, ook in het gesprek. Dat ik risico's durfde te nemen en mijn baan heb opgezegd en gewoon echt in het diepe ben gesprongen. Maar ook dat het succes eigenlijk vanaf het begin dat ik ben gestart al meteen zo groot is. Ik had verwacht van tevoren, als ik nou zo'n 8 tot 10 opdrachten in de maand kan doen, dan haal ik het er wel uit en dan ben ik dik tevreden. En ik moet zeggen dat ik nu vanaf het begin al dat aantal in de week heb. Dus dat gaat veel beter dan ik eigenlijk ook zelf had gedacht. Jaspers maakt nu samen met 3 andere genomineerden kans op de titel Starter van het jaar. Deze prijs wordt in 2013 uitgereikt. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwsuitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het eerst bewolkt en er is kans op natte sneeuw. 's Ochtends en tijdens het begin van de middag is het droog met bewolking en opklaringen. In de loop van de middag en avond gaat het langdurig regenen. Bij een stevige, matige tot vrij krachtige wind wordt het circa 8 graden. Fijne avond nog.